Rita. Ik zie nou pas wat er staat. Liberté. Ja. Psychodynamisch. Ja, Mag ik Rita zeggen? alsjeblieft. Product Limburgs tegen ook? Of? Ook dat. Ook dat. Psychodynamisch, wat is dat? Behalve heel veel punten met Scrabble. Nou, dat heb ik in opleiding gedaan met 52 jaar in Nederland. Een HBO-opleiding en dat houdt in dat ik familietherapeut ben. Voor alle belangen, voor groot en klein en dik en dun, voor bedrijven, voor alles wat met problemen te doen heeft. En kunt je me een voorbeeld geven van wat voor soort problemen? Nou, bij wijze van spreken, je hebt eierproblemen, of je hebt problemen met de kinderen, of je hebt problemen met angsten, met duizenden problemen die er zijn. Met je man, met je vrouw. Maar waarom dan niet gewoon psycholoog? Omdat ik psycholoog ben, dat houdt in dat ik in hypnose kan gaan, dat kan geen psycholoog. Ik kan familieopstelling doen, als de mensen dat graag willen, dat ze iemand verloren hebben of in de familie zo echt problemen zijn van verleden tijd, dan kan ik een familieopstelling doen. Een familie wat? Familieopstelling. Leg eens uit. Wat? Een familieopstelling? Ja, dat wil je van mij een psychologische analyse over alle problemen? Nee, maar opstelling klinkt als ze moeten zich allemaal opstellen. Nee, dat zijn mensen die graag willen komen en die zitten dan in een kring die problemen hebben met. Dan zitten ze in een kring. En dan roep ik jou op en dan vraag ik jou, wat is een hulpvraag? Nou, ik weet het niet. Ik slaap heel onrustig. Ik kan het even niet benoemen. Ik heb een minderwaardigheidscomplex. Ik weet niet waar het vandaan komt. En dan vraag ik die mensen die in de kring zijn, in een art, overmenselijk wil ik maar zeggen, in de kring te komen. Van eigenschap van minderwaard, van eigenschap van angsten, van eigenschap van dit, van eigenschap van dat. En dan praten ze daarover. Het is heel ingewikkeld. Nou ja, nou snap ik het. En die persoon, jij dan bij wijze van spreken, die snapt dan waarom hij dan een gebrek aan eigenwaarde heeft. Doordat anderen daarover praten. Ja, die gaan in jouw rollen. Die gaan in jouw rol. Die verzetten zich in jou. Oké. Maar niet iedereen kan dat, hè? Niet iedereen heeft het empathisch vermogen om zich in een... Als je in die kring zit, heb je dat. Daar zorg ik voor. Oh, dat klinkt spannend. Ja. Mag ik Rita zeggen? Ja, Hoe doe je dat, Rita? Ja, kom, laat de jongen binnen. Ja, mogen we binnen? Jazeker. Ben je al aan het opnemen? Ja. Je neemt wel die ganze flauwekul niet op, of? Nou, ik vind dat wel interessant. Ja. Want heel veel mensen zoeken tegenwoordig naar rust, naar verlichting, naar hulp. Naar zichzelf. Naar zichzelf. Omdat ze aan zichzelf voorbij lopen. Of omdat ze in het reguliere circuit, hè, de huisarts, de specialist, geen antwoord vinden. Ja, zo is mijn man laatste maandag overleden. Oh, gecondoleerd. Dankjewel. Dus. Maar ik heb daar verder niet veel problemen mee. Omdat ik weet waar die is. Waar is die dan? Daar. Oh, bestaat dat toch? Dat bestaat. Ja? Voor 300% bestaat het. Nou, 100% neem ik ook genoegen mee. Ja, 300. 300? Ja, het bestaat. Maar vertel Rita, hoe weet je dat zo zeker? Omdat ik daarvan overtuigd ben. Oké. Jij gelooft daarin? Ja. Maar ook al weet je waar die is, dan moet je hem toch missen. Ik mis hem niet. Omdat hij tevreden is daarmee. Hij heeft 6 jaar kanker gehad. En dat was moeilijk. Dat was die moeilijke tijd. Hem loslaten is een cadeau. Kon jij iets voor hem doen in die heel tijd? Veel, heel veel. Wat dan? Ik ben verpleegkundige, ik heb hem verzorgd. Ah, ook nog? Ja. Ook nog eens verpleegkundige? Ja. Was die van hem? Ja. Die was van hem. Want hij staat er nog altijd. Nou, alleen de liefde. Die ziel is weg. Hoe heette jouw man? Frans. Frans. En
jij bent volgens mij, Frans was Limburger, Ja, Spekholzer Heide. Spekhei. En jij bent volgens mij van Duitse origine? Ik ben van Duitsland en we hebben 17 jaar samen in Zwitserland gewoond, weil ik in Zwitserland gewerkt heb. Maar je bent Duitse van oorsprong? Ja. Ook uit de buurt hier? In Essen. Essen? Maar daar heb ik de kortste tijd van mijn leven geleefd. Roerpot. Roerpot. Kost het en toen? Ja. Dus daar ben je geboren? Ja, zo in Paderborn geboren. Dan ben ik später naar Afrika, van Afrika naar de Schweiz, van de Schweiz hier naartoe. Dus nou wordt op die leeftijd heb jij veel gedaan. Hoe kwam je in Afrika terecht? Nou, ik wilde naar de lepraziekte mensen. Ik wilde zij verzorgen. Dat was mijn doel. Hoe oud was je toen, Rita? 22. Jij had op 22-jarige leeftijd, had jij al die roeping om naar Afrika te gaan om voor mensen met lepra... Die had ik al met 14, als ik naar de verpleging ging. Oh, toen ging je al leren voor... Ja, voor verpleegkundigen. Oh, dat kon in die tijd, denk ik. Hè? Ja. Kon je al heel vroeg beginnen met zo'n... Ja. En dat heb je heel lang gedaan? Ja. En in Zwitserland dan? Was je ook een verpleging. En was dat een... Kijk, Zwitserland is natuurlijk een heel ander land dan Afrikaanse landen. Wat voor soort patiënten had je in Zwitserland? Ja, nou, bejaardenhuis en psychiatrie. Als ik niet meer in een bejaardenhuis wilde werken, ging ik in de psychiatrie. Dan heb ik in de psychiatrie gewerkt, daar was ik ook stationszuster. Dus. Lijkt me heel moeilijk om, als we dan weer even teruggaan naar Afrika, om voor mensen met lepra te zorgen. Want dat is echt een verschrikkelijke ziekte, hè? Nee. Niet? Nee, genauso wie jetzt Corona halt je aan de regels. Houd je aan de regels? Ja, houd je aan de regels. Hoe doen wij het tot nu toe? Goed. Ja? Ja. Dus we blijven op voldoende afstand? Helemaal goed. Hoe ga jij met corona om dan? Geen probleem. Hou je aan de regels. Ik snap die mensen niet die demonstreren tegen de regels. Stop die maar alle in één sporthalle Ja? en pak maar één corona ertussen. En kijk naar 14 dagen, dan demonstreren die niet meer. Nou, dat is heel kort samengevat. Hè? Ja. Wanneer wist jij voor het eerst, Rita, dat jij niet alleen mensen van de buitenkant wilde verplegen, maar ook aan de binnenkant? Dus dat je ook iets met het hoofd wilde gaan doen? Dat was als ik hier naar Nederland kwam. Mijn man wilde graag terug naar Nederland. Dus wat voor mij zelfsprekend dat ik ook meega. Want voor mij is die wereld gewoon rond. Waar ik maar ben, dat is mijn huis. Of ik nu hier ben, of in Bulgarije, of in Rusland. Geef me een kamertje en te eten en kleding en ik ben zo vrij. Meer hoef ik niet. Dus als ik hier terugkwam, dan hoorde ik van een opleiding in Zwolle en aan Amersfoort. Dat je mensen kan helpen zonder medicijnen. En medicijnen had ik genoeg verdeeld. En dat wilde ik graag doen. En hoe lang duurde die opleiding? 4 jaar. 4 jaar? Ja. Maar je bent toch niet 4... Ben je 4 jaar van hier naar Amersfoort op en neer gereden? Ja. Goh. Ja. Dat kan, als je dat wilt. Kan En alles. Toen was je hoe oud? Ik ben met 52 begonnen. Ik kon de taal niet. Ik kwam van Zwitserland, ik was pas een jaar hier. En dan zaten ze in de opleiding, nou, als u betaalt, mevrouw, is dat goed. Dus heb ik betaald en gewoon dubbele boekjes gekocht. In Duits en in Nederlands. Dus ik heb geleerd. Dus dat was eigenlijk een extra, ja, ik wil het geen handicap noemen, maar wel een extra drempel voor jou om die studie te doen. Nou, ik vond het gewoon boeiend. En ik had dan heel veel baat bij. Ik had een praktijk aan huis. En heb toch, mensen kunnen helpen. Ja. En nog. Nog? Komen immer nog. Obwohl de praktijk gesloten is, mag ik toch nog komen. Zeker mag je komen. Want in principe ben je met pensioen dan? Ja, ik ben 72. Maar dat zit gewoon in jou. Als mensen hulp nodig Ja. hebben en ze kloppen bij jou aan, Ja, dan zul jij zelfsprekend. nooit nee zeggen? Nee, en als een mens problemen heeft, kan je hem niet laten wegsturen. Dat gaat niet. Als iemand honger heeft, dan geef je ook een stuk brood. Dat gaat gewoon niet. Dat kruis om jouw hals, hè? Dat heb ik gekocht in Israël. Wat voor betekenis heeft dat voor jou? Dat betekent dat ik in Israël was.
Oh, wat ben jij een heerlijk nuchter Ja. mens. Relativeren kun je ook heel goed. Ja. Ik leef in het hier en nu. Wat liefert jou de verleden tijd op? Die verleden tijd heeft je zo dat gevormd wat je nu bent. Dus, en ik hou enorm veel van klokjes. Waarom? Klokjes lopen niet terug. Ze blijven staan of ze lopen verder. Maar ze lopen niet terug. Dus wat heb je met die ballast? Wat doe je daarmee? Heb je weinig aan, hè? Nee, heb je echt weinig aan. Ja, dus gooi maar weg. Ja, Dat is een belangrijk Ja. advies wat... ja. Die dat- elende rokzak daarachter jou. En Snip je dood. hebben we dit gratis gekregen van jou, dit Dat advies? heb je helemaal gratis gekregen. En de mensen die kijken ook. Dat leven is zo mooi. Dat leven is, waarom maken de mensen het zo compliceerd? Het is zo eenvoudig. Het is zo eenvoudig. Nou hebben we het nog helemaal niet over die mooie tuin gehad. Van jou, van jullie. Ja, Want dat was eigenlijk ook een beetje de ouderwetse stroom. ja, hier heeft mijn heer Zamani en vrouw Zamani gewoond. En die mijn heer Zamani die was lasser. En die hebben het huis ook gebouwd. Mijn vrouw Zamani leeft nu in Landgraaf. En die heeft toch de tuin zo aangelegd. Oh. Ik heb iets veranderd, maar ze heeft hem ook zo aangelegd. Loop maar door. Dit is jouw plek? Dit is mijn plek. Voor altijd? Nee, Nee. nee, nee. Als ze even mij naar Ungarn stuurt, dan ga ik naar Ungarn. Als ik naar Bulgarije zal, ga ik naar Bulgarije. Ook al ben je Mag eruit. 72? Jazeker. Als er nog een nieuwe uitdaging Helemaal komt goed, dan... helemaal goed. Ik word toch 120. Dus ik heb nog alle tijd.